Grondwater in Amsterdam. Samen zorgen voor een robuust grondwatersysteem. Vroeger was Amsterdam een moerasgebied. We hebben de grond opgehoogd, huizen gebouwd op lange houten palen en grachten en singels gegraven om de nieuwe grondlaag te ontwateren. De neerslag die valt, stroomt ondergronds naar deze grachten en singels. Het is normaal dat de grondwaterstand verschilt per seizoen. In de winter hoger en in de zomer lager. Maar als het erg veel regent, kan het grondwater te hoog komen te staan. Dan kan er water in kelders komen en tuinen drassig worden. En als het te lang droog is, kan de grondwaterstand juist te laag komen te staan. Dan kunnen houten palen gaan rotten en beplanting verdrogen. Door de steeds nattere winters en drogere zomers wordt de kans op deze overlast alleen maar groter. Hoe kunnen we dit voorkomen? In opdracht van de gemeente Amsterdam zorgt Waternet voor het grondwater in de openbare ruimte. Dit doen we door regenwater te bergen in de bodem en grondwater aan te vullen via groenstroken en af te voeren door drainage. Maar we kunnen het niet alleen, want grondwater stroomt overal. Als perceeleigenaar ben je verantwoordelijk voor de grondwaterstand op je eigen terrein. Je kunt je bestaande kelder waterdicht maken of nieuwe kelders grondwaterneutraal bouwen. Dit betekent dat het grondwater onder en rondom de kelder blijft stromen. Om een te hoge grondwaterstand tegen te gaan, kun je bijvoorbeeld je tuin ophogen en een regenton neerzetten. En tegen een te lage grondwaterstand kun je een geveltuintje aanleggen en je regenpijp vlak boven de grond afzagen. Benieuwd of het grondwater bij jou te laag of te hoog staat en wat je er verder tegen kunt doen? Kijk op waternet.nl/grondwater.